Even, als je dat zo ziet, heb je dan te doen met Mark Verheijen of denk je eigen schuld? Nee, ik heb met hem te doen. Het is een collega en het is niet leuk wat er nu gebeurt. En hij is ook aardig, hoorden we net. Ja, ik mag hem ook graag. Nee, maar het is natuurlijk niet leuk als een collega op deze manier in een kwaad daglicht komt. Ook al heeft hij er natuurlijk zelf een bijdrage aan geleverd. Ik vind het goed dat de VVD nu zegt van we gaan uitzoeken hoe het zit. Maar ja, verder is het niet iets waar je op een bepaalde manier vrolijk van wordt. Het is gewoon niet leuk als een collega zoiets overkomt. Nee, dat kan me voorstellen. Het klinkt ook heel collegiaal. Ik geloof onmiddellijk dat je dat meent, Kees. Maar aan de andere kant, we zitten in een strijd op weg naar de verkiezingen. Ieder krasje wat een andere partij oploopt is toch niet zo rampzalig. Ja, ik zie een glimmertje in je ogen. Ja, dat zijn van die vragen, Wauke. Geef me eerlijk antwoord, onder ons. Ja, dus zoals gezegd en gezwegen, nee. Laat ik het zo zeggen, het is zo dat de VVD met een aantal van dit soort situaties op dit moment te kampen heeft. Let u even op, dames en heren, let u op. Ja, daar gaan we. Verder gaat D66 daar niet over. Alleen wij zouden als partij in ieder geval zorg voor dragen om dat zoveel mogelijk te voorkomen. En ik hoop dat de VVD dat in de toekomst ook gaat doen. Kees, je bent ook de campagneleider voor D66. Is het nu voor jou eieren lopen dat er in opmaat naar 18 maart niets misgaat? Nou, eieren lopen niet. Je moet niet bang zijn om fouten te maken, omdat je dan als het ware in je schulp gaat kruipen. Terwijl campagne voeren juist ook is je boodschap aan het hele land vertellen. Maar ik zeg wel tegen al onze mensen van joh, denk wel na wat je doet. Je ziet hoe snel tegenwoordig met alle social media en alles wat er gebeurt, hoe snel iets de wereld in kan gaan als iets wat je niet wil. Dus ja, ik heb altijd zoiets, probeer gewoon één duidelijke boodschap naar buiten te brengen. En in ons geval is dat nu vooruit. Dat is onze slogan. Heerlijke slogan, echt zo sexy. Nu vooruit. Kan ook weinig aan misgaan. Ja. Normaal oefen ik hem. Ja. Normaal oefen ik hem dan altijd even met zo'n samen. Dat zal ik nu achterwege laten. Laat het even doen. Nu vooruit. Ja. Wauw. Nog niet allemaal D66. Ik moet zeggen, ik vind dat punten voor de verdiening zijn, maar als ons team een eigen slogan zou ik op zich. Ja. Ja, ga even door. Ja, het gaat lekker inderdaad. Die slogan, nou, die hebben we dan in ieder geval gedaan. Nee, onze boodschap is gewoon, er moet nog een heleboel gebeuren. Er is de afgelopen jaren veel gebeurd en wij willen gewoon doorgaan met de dingen doen die nodig zijn om Nederland gezond te krijgen. Oké, je zei zojuist, je moet toch een beetje voorzichtig zijn. Dan druk je al die mensen op het hart met wat je roept in zo'n campagnetijd. Hè? Want de druk is groot, social media is heel erg snel. Ja. Nu wil ik graag even een reactie van jou horen zometeen. Maar ga eerst even rustig kijken, want volgens mij had jij Alexander Pechtold op dat moment niet goed in de tang. Het ging over de provinciegelden. Laten we even kijken. In 2008 hadden die provincie nog 4 miljard. En nu hebben ze bijna 15 miljard. Op de bank. Op de bank. Ja, en dat is heel veel geld. En er barstte een storm van kritiek los. Want waar bemoeide Pechtold, landelijk politicus, zich mee? Die ging helemaal niet over het provinciegeld. En als het goed is, hebben we daar een geluidsfragment. Nee, hebben we niet gevonden. Maar Johan Remkes onder andere was daar echt ongelooflijk pissed off over. Hij deed wel heel beschaafd. Ja. En ook in de provincie Gelderland begon iedereen te roepen, waar bemoeit die man zich heen? Was dit een klein gevalletje van aan je hand overspelen? Ik zou bijna zeggen in tegendeel. Pardon? Absoluut. 15 miljard op de bank van provincies. Laat ik er één ding bij zeggen. Wij zeggen niet dat de nationale politiek dat geld van die provincie gaat uitgeven. Onze eigen provinciale lijsttrekkers hebben tegen ons gezegd, er is heel veel geld in de provincie, wij willen dat uitgeven. Nou, lang niet allemaal. Ik zal de zaal niet vermoeien met het hele rijtje. En lang niet alle provincies. Precies, maar we hebben nog wel een aantal achter de hand. Nee, maar het was absoluut niet zo dat wij zoiets hadden van, wat gebeurt er nou? Dit is een voorstel waar wij de afgelopen maand aan gewerkt hebben. Wij weten dat er veel geld is. We hebben heel veel bezuinigd de afgelopen jaren om de maatregelen te nemen die nodig zijn. Men zegt nu, laten we investeren in de economie, laten we investeren in werkgelegenheid. Nou, er is heel veel geld bij die provincies. Zij kunnen het uitgeven, dus hun geld. Er waren drie reacties, Wauke. Eerste reactie is, het gebeurt al. Nou, dat is meestal de reactie van mensen die denken van, hé, dat is eigenlijk wel een goed idee, alleen we hebben het niet zelf gezegd. De tweede reactie was van, het kan niet. Nou ja, het kan dus wel, want je ziet gewoon dat het mogelijk is om het geld dat op de bank staat te benutten. En de derde reactie weet ik even niet meer. Ja, die weet ik wel. Waar bemoeit die man zich mee? Oh ja, inderdaad. Nou ja, dat is dus geen logische reactie in de zin van, omdat onze 12 provinciale lijsttrekkers staan te trappelen om dat geld te investeren in de economie. Ja. En die kunnen dat niet zelf vertellen, daar hebben ze de grote Alexander voor nodig. Helder. Dankjewel. En daardoor is het plan uitermate duidelijk gelanceerd. Ja, ja, ja. Het was als het ware een van de dingen waardoor mensen weten, D66 wil investeren in Nederland.
Hoe ga je nou nog spammen? Nee, dat is hooguit spinnen, maar dit is ook het programma waar dat mag, hè? Goed, ja, het mag allemaal, maar de boodschap van jou is buitengewoon helder. Ja. Ik zou zeggen, ga lekker zitten, ga genieten van wat er gebeurt en kijk ook heel kritisch, want jij gaat straks bepalen wie de politieke junkie van vandaag hier op dit podium wordt. Kees Verhoeven, dames en heren.